I've been so many places in my life and time. I've sung a lot of songs. I've made some bad rhyme. When I was young, I had listened to the radio, waiting for my favorite songs. Karen is 41 jaar geleden overleden, maar haar verhaal is gewoon nog net zo actueel nu als toen. Want door alle druk vanuit de maatschappij, door social media, de pers, maar misschien ook je eigen familie, hebben mensen heel vaak het idee dat ze niet mogen zijn wie ze echt willen zijn. I've been on this lonely road so long. Does anybody know where it goes? Crowds of